Did you or did you not have sex with that woman? No. Mrs. Poré. Luc, luister nu eens even. Luc, ik heb gelogen. Wat blieft, vinger? Het is dat hier allemaal. Meneer Verhoeven, meneer Tjong had zelf zijn badje zat in zijn achterzak. Oei. Johannes Charlie, joh. Dus er is helemaal geen mol. Nee. Waar is die bas? Rustig, rustig. Waar is die bas? Ik zeg het nog één keer. Waar is die bas? Mr. Verhoeven, sta ik een paar zo waar? Die nieuwe mode is dan internet. Somebody had your oh my god. Hey, dat was toch weer viesknap van Dirk Poré, hè? Maar ja, een oefening. Er is geen echte mol, maar hij deed wel alsof. Ja, maar dat is te briljant om te begrijpen. Je moet dat zelfs niet proberen te begrijpen. Dat is gelijk een dinges. Een koekoeksklok. Maar ja, weet jij hoe dat werkt? Ik weet niet hoe dat werkt. Niemand weet hoe dat werkt. En dat is wat Dirk Poré gedaan heeft. Koekoek! VTM. Je beleeft het hier.